Hallo allemaal en welkom bij deel 2 van deze opruimserie. Ik weet niet wat het is. Het gaat maar tot deel 2, dus ja. Als je deel 1 nog niet hebt gezien, ga die zeker eerst even bekijken, want ik ben al begonnen met opruimen. Ik ga dus al mijn make-up wegpleuren. Het is allemaal zo oud. Ik was ook een half jaar lang ziek, zoals jullie weten. Dus ik heb er heel veel, ook gewoon echt een half jaar minimaal niet gebruikt. Dus alles gaat weg. Alles wat waar gewoon bijna schimmel op zit, gaat in de prullenbak. En de rest gaat worden gedoneerd. Dus ik ben vorige week al hier aan begonnen. Ik heb al een heleboel glossjes weggedaan, gezichtsproducten. En vandaag gaan we verder met vooral ook lipsticks, wenkbrauwproducten, oogschaduwpaletten, dus een heleboel andere producten die ook nog echt zeker het pand moeten verlaten. Dus we gaan gewoon weer lekker verder. Let's do this! Dit is de grote doos waar alles in gaat. Dit is allemaal van afgelopen week, dus it's a lot. Dit is tot nu toe allemaal al opgeruimd. Oké, het licht is zo even niet helemaal top, maar bear with me. Nou gaan we beginnen aan de tweede ladekast. Oeh, laten we deze even dicht doen. Nu gaan we beginnen aan de tweede ladekast die dus hier staat. Afgelopen week hebben we die kant gedaan en nu komt deze kant en daarna nog de grote kast hierachter met mijn oogschaduwpaletten. En daar kan echt een hoop weg. Oh my gosh, I have too much. Oké, let's do this. Oké, hier hebben we lade 1. Op zich hoeft hier niet per se heel veel weg. Dit zijn allemaal normale lipsticks. Ik heb er sowieso niet echt heel veel, maar een heleboel worden gewoon niet gebruikt. Dus hier gaat ook echt veel weg, jongens. Bijvoorbeeld deze allemaal van Juvia's Place kunnen eigenlijk bijna allemaal weg. Ik hou alleen maar Mie, want dit is echt een prachtige kleur die wel vaker wordt gebruikt. Dus deze wil ik wel houden. Ook vooral omdat het dus hier niet echt te koop is. En ik maak toch wel echt video's, dus het moet wel te halen zijn voor jullie. Dus deze zijn wel echt top, maar deze gaan weg. Dan zijn hier mijn MAC lipsticks. Ik ben er eentje kwijt. Dat vind ik wel vervelend, maar oké. Maar deze hou ik allemaal. Deze van Essence zijn top, maar gewoon echt te oud. Echt te oud. Kunnen allemaal weg. Deze ook te oud van W7. Oh, sommige zijn zo strak dat ik ze gewoon niet eens eruit krijg. Kom maar eruit, ja. Deze ook allemaal echt te oud. Heb ik echt te lang. Dit zijn dupes van Huda Beauty. Ik hou altijd van dit soort fel roze kleuren. Alleen vind ik ze bij mij gewoon echt niet staan. En ja, maar ik vind het wel altijd gewoon heel mooi. Gewoon om ze gewoon zo te zien. Dan hebben we hier nog een aantal van New Standard. Die zijn wel mooi, maar echt ook veel te oud. Kunnen ook allemaal weg. Deze hou ik. Deze zijn echt top. Allebei heel mooi nude. Deze zijn volgens mij van Clarins. Ja, volgens mij wel. Twee veel gebruikte kleuren, zoals je kunt zien. Dus heel veel nudes gaan echt worden gehouden, jongens. Deze ook super mooi van L'Oreal. I love it. Vooral als ik ben gebruikt. Dus jij mag ook blijven. Grote meid. Deze kunnen allemaal blijven. Deze kan weg. Deze is van Huda Beauty. Dit is een kleur die ik vaak opdate vroeger, maar nu helemaal niet meer. Dus deze kan weg. Dan heb ik hier nog meer van Huda Beauty. Maar dit zijn, het zijn mooie kleuren, maar ik gebruik ze niet zo vaak. Wel heel zonde, want ze zijn echt prachtig. Dit is echt een kleur die ik gewoon echt niet gebruik. Dus deze kan weg. Jongens, kom eruit, kom eruit. Heel mooi. Ik denk dat ik deze wil houden. Ik moet nog wel wat kleuren hebben om af te wisselen. Vooral voor in mijn video's. Hier heb ik Sweet Tea van Morphe. Ik hou van het Sweet Tea lippotloodje. Ik ben echt geen fan als lipstick. Dus deze kan weg. Hier nog een heleboel lipsticks. Allemaal van Morphe. Oeh, mooi rood. Maar ik heb al heel veel rood. Deze kan weg. Nog eentje fel roze kan weg. Of nee, wacht. Ze lijken fel roze. Oh, deze zijn van de Mickey Mouse collectie. Oh, mooi nude. Ik haat het dus als de kleur niet te zien is op de verpakking. Want dan neig ik er niet naar. Dus ja, dat is niet zo handig. Deze vind ik wel heel mooi. Bordeaux rood. Dat heb ik niet heel veel. Dus deze twee hou ik. De nude en de rood. Dan heb ik hier een heleboel glowy lipsticks. Allemaal van Messauda. Worden allemaal niet gebruikt. Niet veel in ieder geval. Puur en alleen omdat ze zo snel van de lippen afgaan. Ik heb hele droge lippen. Dus ik hou wel van een glowy lipstick.
Maar het moet wel een beetje blijven zitten. Dus deze gaan letterlijk allemaal weg. Ik denk dat ik één kleur hou. Deze hele lichte roze is wel mooi. Dit is de kleur 109 Lashes. Deze ga ik houden. Hier nog twee fantastische lipsticks van Essence. Maar allebei al heel oud. Dus gaan wel gewoon echt weg. Hier nog eentje van Anastasia Beverly Hills. Hele mooie nude kleur, maar te licht voor mij. Dus deze gaat weg. Oeh, wat heb ik hier? Van Too Faced. Als in een mooi hartje. Oh. Deze is wel mooi, maar echt veel te fel roze is niet mijn ding. Dus jij gaat weg, ondanks de mooie verpakking. Hier nog iets van Kiko, denk ik. Kijk even dit. Oh my gosh, jongens. Kunnen we dit goed zien? Ik weet niet eens of jullie het goed zien, maar het is zo glitterig. Oeh, maar het is wel echt een kleur die ik niet gebruik. Dus je kan alsnog weg. Nog eentje van Morphe. Oeh, zwart. Oeh, deze ga ik houden. Ik heb niks zwart. Hier eentje van Bobbi Brown. Heel mooi nude. Deze ga ik zeker houden. Ideaal voor everyday. Hier eentje van Naked. Mooi lichtroze. Ga ik ook houden. Mijn fave. Maybelline 930. Echt een van mijn fave matte lipsticks. Zoals je kunt zien is hier ook echt vaak gebruikt. Dus deze gaat absoluut niet weg. En deze, dit is mijn nummer 1 lipstick. Hij is echt helemaal vies. Maar dit is dus een glowy lipstick die niet van je lippen afgaat. Dit is de kleur 191 Nude Heaven van L'Oreal. Jongens, er is geen lipstick die ik vaker gebruik dan deze. Hij is ook al bijna op. Kijk, dit is er nog van over. Dus deze moet ik misschien even opnieuw gaan halen. Maar ik vind deze echt fantastisch. Het is de glowy versie van deze. Twee lipsticks ook van L'Oreal. Blijven allebei heel erg fijn. Oeh, Marilyn Monroe rood. Is heel mooi, maar niet mijn ondertoon. Ik vind hem iets te oranje. Van Flower Beauty, fel roze. Deze heb ik echt al 5 jaar of zo. Dus deze kan ook weg. Oeh, echt veel gaat weg. Oh my goodness. Oeh, Milani, heel mooi roze. Deze hou ik. Hier is een mini van Bobbi Brown. Deze ga ik ook houden, want ook handig voor op reis. Oeh, mooi rood. Maar ik heb al zoveel rood, dus deze kan weg. Ik vind rood als liquid lipstick altijd heel mooi. En een bio kleurtje hou ik ook. Dit is echt een hele unieke kleur. En hij is ook bio van Bennekos. Dus I love it. Dit is de kleur Watermelon. Jongens, hoe mooi is dit? Kijk even dit. Oh, wauw. Jij mag blijven. En hier heb ik nog van Kiko. Zo'n 2-in-1. Deze is wel fijn, maar wordt toch alsnog niet echt gebruikt. Dus deze kan ook weg. Nou, dit is het dan jongens. Ik ben maar één persoon, dus hoeveel moet ik hebben? Dus dit is het. En dit gaat allemaal weg. Dan hebben we hier alle matte liquid lipsticks. Hier kan echt ook echt heel veel weg. Oh my gosh. Dit zijn mijn nude kleurtjes. En dit zijn mijn fellere donkerrode kleuren en zo. Alles van Huda Beauty blijft. Because I love it. Deze blijft ook van L'Oreal. Deze van Pixi was echt heel lang mijn fave. Maar hij gaat toch weg. Want hij is echt te oud geworden. Deze van MAC. Alle drie amazing. Dit zijn echt fantastische kleuren. Jullie kunnen allemaal blijven. Deze allemaal van Morphe kunnen ook blijven. Van de matte Sol heb ik ook niet zo lang. Kylie Cosmetics. Ja, mag ook blijven. I love you. NYX Cosmetics. Dit is een hele mooie, fijne lipstick. Maar hij is niet mijn kleur. Dus deze kan weg. Deze lipstick van DA is echt super fijn. Het is echt een dupe van die van NARS. Dus deze is echt heel fijn. Deze hou ik. Deze hou ik ook. Heel mooi van A Dose of A Colors. Een hele mooie nude kleur. Deze hou ik ook. Deze van Kat Von D is niet helemaal mijn kleur. Dus ik haal hem weg. Deze kan ook weg. Heb ik al te oud. Deze kan ook weg. Wordt allemaal niet gebruikt. Dit is allemaal Huda Beauty. Twee kunnen weg. Nou, dat ging vrij rap. Ik wil er niet te lang over doen. Want anders wordt het weer echt een super lange overdreven video. Ik hoop dat jullie het niet te snel vinden gaan ook weer. We gaan verder naar deze van Maybelline. Ik hou ze allemaal. I love them. De Vinyl Lipsticks. Ik kan weg van Maybelline. Deze lipsticks heb ik net nieuw van NYX. Deze zijn echt fantastisch. Kunnen ook echt allemaal blijven. Deze van NYX is al zo oud, jongens. Ja, hij is wel fijn, maar hij mag echt weg. Dit is de kleur die ik nooit gebruik. Deze van Huda Beauty is al heel oud. Kan weg. Dit is ook een kleur die ik niet meer echt gebruik. Deze van Anastasia. Dit is een lip tint. Dus heel handig. Maar wordt ook gewoon niet genoeg gebruikt. Deze kan ook weg. Van Naked en van Kylie. Kunnen allemaal weg. Deze kan ook weg van de Balm. Deze twee van Huda en Catrice. Worden allebei niet echt gebruikt ook. Nog meer kleuren die ik niet echt gebruik. Dat zijn deze. Deze.
deze kan blijven. Deze van Kruidvat is ook super fijn. Ook echt een dupe van die van NARS. Dus deze mag blijven. Fenty mag ook zeker blijven. Een hele mooie nude kleur. Dus deze hou ik. Deze wit is ook gewoon heel fijn. Dus ondertoon voor van alles van Jeffree Star. Dus deze hou ik ook. Dan de donkere kleuren. Ik heb een heleboel rode kleuren. En die kunnen gewoon echt weg. Deze bruine van Fenty mag blijven. Is mijn enige bruine. Dus you can stay. Dan heb ik hier zoveel rood. Jongens, waarom heb ik zoveel rood? Ik pak even gewoon al mijn rood. Het is echt too much. Deze mag blijven. Want het is een beetje een andere soort kleur rood. Deze mag weg. Want deze is al heel oud van Kiko. Deze lijken letterlijk allemaal op elkaar. Je ziet gewoon amper verschil. Dus deze van Revolution gaat weg, want hij is gewoon te oud. Eigenlijk wil ik alleen maar deze houden van L'Oreal. En ik wil één van deze twee wegdoen. Ik ga toch met pijn in mijn hart die van MAC wegdoen. Alleen omdat hij niet meer te halen is. Deze gaat weg en Anastasia mag blijven. Pixie mag weg, wordt niet gebruikt. Deze kleuren worden allemaal gewoon niet genoeg gebruikt, jongens. Dus alle kleuren die ik gewoon echt niet gebruik, kunnen gewoon allemaal weg. Deze mag ook blijven, want hij is zo glanzend mat. En dat is wel uniek. Deze van De Bal mag ook blijven. Is een wat lichtere rode kleur. Zwart blijft ook, want die heb ik niet. Deze is gewoon echt heel fijn en handig. Is ook weer van de Kruidvat. Mag blijven. Jij mag weg. Jij mag weg. YSL heb ik al 100 jaar met mijn naam erop. Maar hij is wel fijn, dus ik hou hem gewoon. Deze van Catrice mag weg. Deze hou ik wel gewoon. Voor het geval ik zo'n kleur moet hebben voor in een video. Dus alleen maar deze hou ik. En dan hierachter heb ik een heleboel mascara's. Deze kunnen eigenlijk gewoon bijna allemaal weg. Want ik heb ze echt allemaal te lang. Deze mag je officieel maar 3 maanden houden. Deze blauwe en roze zijn nog gewoon echt dicht. Dus deze wil ik wel houden. Deze zijn allemaal fantastisch. Als je iets goed zoekt, ik raad ze letterlijk allemaal aan. Deze van Essence is sowieso te oud. Ik ga alleen maar deze zwarte houden van Maybelline. En de L'Oreal Telescopic. Deze hou ik ook. Deze gaan weg. Dan heb ik hier een beetje van alles. Dit zijn allemaal lippotloodjes. Dit zijn oogpotloodjes, wenkies en wat extra staf. Hier mag ook echt veel, veel weg. Vooral de oogpotloden. Oh my gosh. Hoeveel oogpotloden heeft één persoon nodig? I'm not sure. Oké, dit is opgesplitst in nude lippotloodjes en dark. Hier kan ik echt heel veel weg. Laten we even kijken. Kijk even dit. Oh my goodness. 10 minutes later. Ik heb ze even opgesplitst. Deze kunnen allemaal weg zijn. Of niet meer te koop. Of gewoon kleuren zoals deze die ik gewoon niet gebruik. Of gewoon te oud. Dus deze kunnen echt allemaal weg. Deze ga ik allemaal houden. Deze is hier ook niet te koop van die UVS Place. Maar ik vind hem zo fijn. Ook gewoon voor privé gebruik. Dus deze hou ik allemaal. Een paar bruin van Il Makiage. Een paar rood van MAC. Ik heb hier van, even kijken, van Morphe, Kiko, W7. Deze is echt heel fijn van hun. I love it. Heel mooi rood. Is de kleur Ruby Red. Dus deze hou ik. Ik heb nog best wel wat gehouden. Ook van de nudes. Ik gebruik letterlijk like 2 nude kleuren of zo. Dus hiervan kunnen er ook echt veel weg. Deze echt, they are fighting for their lives. But I love them. Dus deze hou ik allemaal gewoon. Ik ga stikken. Misschien moeten er wel een paar weg. Maar whatever. Oké, hiervan doe ik er niet heel veel weg. Alleen maar deze 4. Dus deze gaan weg. En deze hou ik allemaal. Ik heb hier ook weer van alles. Ik heb NYX, Huda Beauty, MAC en Morphe. Dat zijn mijn... ja, mijn meest gebruikte. Oké, dan de oogpotloden. Oh my goodness, er past ook gewoon echt niks meer bij. Wat gebeurt hier, joh? Hier mag ook wel echt het een en ander weg, hoor. 5 minutes later. Oké, deze gaan allemaal weg. Because it's just too much. Dan heb ik het hier opgesplitst met felle kleuren en de meer nude kleuren. Al deze felle kleuren wil ik houden. Gewoon 1 potlood per kleur. Ik heb hier een heleboel van NYX, van Essence, van Shiseido of hoe je het ook uitspreekt. En that's it. De rest gaat weg. En dan hier heb ik eigenlijk gewoon nude, bruin en zwart. Van Estée Lauder, van Pixie, Morphe, Huda Beauty, Essence. En dat was... oh, en niks. Deze is ook wel genoeg. Dan heb ik ook echt een goede mix van duur en betaalbaar. Van mijn wenkbrauwproducten hier gaat niks weg. Want dit wordt allemaal gebruikt everyday.
Hier hebben we nog meer potloden. Kunnen ook weg. Oh my gosh, ik heb zoveel. Dit hier is allemaal mijn extra stuff. Dus een backup en zo. Ja, deze kan ook weg eigenlijk. Maar dit is allemaal backup. Ja, dit wordt allemaal niet gebruikt. Zo komt allemaal weg. Ik hou wel de backups. Dus die mogen allemaal gewoon blijven. Deze twee worden niet gebruikt. En hier een heleboel wenkbrauw potloden, pomades. Echt too much. Kunnen allemaal weg. Worden allemaal niet gebruikt. De enige die ik wel hou is deze poeder van Makeup Studio. Deze is wel echt heel fijn. Dus deze hou ik voor als ik dat ooit ineens moet hebben ofzo. Dit kan weg. Dit kan dekken. Die mag blijven. Dit kan allemaal weg, jongens. Gewoon echt alles kan weg. Dan hebben we hier mijn highlighter La. Die is ooit heel geliefd geweest. In 2016 was dit mijn favoriete La. Was die ook echt helemaal vol. Nu alleen niet meer. Dus een heleboel kan weg wat echt oud is. Bijvoorbeeld deze zijn echt... Deze is fantastisch. Maar is allemaal veel te oud. Deze ook met mijn naam erop. I love it. Maar gewoon echt veel te oud. Deze wordt niet gebruikt. Dit is gewoon niet mijn kleur. Deze is zo... goudachtig, zeg maar. Deze ja, kan gewoon echt weg. Deze van Huda Beauty is zo heftig, but I love it. Dus deze ga ik echt gewoon houden. Dit wordt niet gebruikt. Dit is een hele mooie glow, maar ook niet helemaal mijn kleur. Ook Bobbi Brown mag zeker blijven. Deze is heel fijn en ook klein en compact voor de prijs. Deze is niet mijn kleur, dus mag weg. Deze is te donker, mag weg. Deze, ik weet niet waarom ik hier nog aan vasthoud van Rare Beauty. Alleen was hij al gelijk kapot. Dus dat is wel jammer. Dus deze kan eigenlijk wel gewoon weg. Dior blijft. Heb ik nog vandaag gebruikt. Sephora blijft. Deze is super fijn. Deze heb ik ook heel vaak gebruikt. Zoals je kunt zien. Maar hij is al te oud. Ik heb die echt al 6 jaar of zo. Weet ik veel. Deze is heel duur van Dolce & Gabbana. Hij is mooi, maar ik vind hem te naturel. Dus voor mij, ja, hij wordt niet echt gebruikt. Dus deze gaat weg. Milani heb ik al misschien 10 jaar. Maar ik kan hem gewoon niet loslaten. Maar ik denk, jongens, het is tijd. Ik denk, het is echt by far tijd. Maar deze is echt amazing. Kijk hoe lang ik ermee heb gedaan. Hoeveel jaar. En hij is gewoon amper op. Fantastisch. Deze druppels kunnen weg. Worden niet gebruikt. Hier nog wat liquid glows die ook niet worden gebruikt eigenlijk. Kunnen weg. Nou, heel deze la is eigenlijk voor niks. Want ik heb nog maar like 4 producten over. Maar misschien wordt die nog verder gewild. En dan de onderste laag zijn highlight paletten. Nou, als er iets niet meer wordt gebruikt, zijn het wel deze paletten. Dus echt alles hier eigenlijk gewoon allemaal weg. Het enige wat ik hou is dit paletje. Want het is een magnetisch palet. Dus misschien handig om andere dingen in te doen. Dus... deze hou ik gewoon wel. Maar ik denk dat omdat... nou is die eigenlijk best wel gewoon leeg. Dat ik die gewoon hierbij doe. Nou jongens. Dit is dan alles wat weggaat. Zoveel. Oké, jongens. Nou gaan we beginnen aan oogschaduwen. Die liggen hier in deze la en deze la. In de andere zit gewoon allemaal andere staf. Hier zijn alle dure paletjes. En hier de meer betaalbare. Dus we gaan eerst beginnen met de wat duurdere. Deze lades zijn ook zo vol dat ze gewoon amper open gaan. Oh my goodness. Oké. Ik heb ook altijd heel veel moeite met paletten wegdoen, dus ja. Ik heb hier al gelijk een groot paletje van Morphe. Deze is eigenlijk niet duur, maar ze zijn alsnog hier in de la. Prachtig paletje. Alleen wat ik dus vervelend vind aan Morphe is, ze hebben altijd van die samenwerkingen. En dan is het paletje binnen like een week niet meer te koop. En of, volgens mij gaan hun ook failliet of niet. Ik weet niet 100%, maar in ieder geval prachtig paletje, maar gaat weg. En zo heb ik echt een hoop van dit soort paletjes. Ik zie dit een beetje als fast fashion. Kleding die gewoon even in is en dan weer weggaat. Dus deze gaat ook weg. Oeh, dit paletje was echt één van mijn faves. Jongens, weten jullie nog? Ik kon geen genoeg krijgen van dit paletje en nu ook niet. Dus ik hou hem ook zeker. Een fave die ook echt niet weggaat. Morphe X James Charles. Dit paletje is echt één van mijn meest gebruikte paletten. Volgens mij is het gewoon mijn nummer 1 meest gebruikte palet. Zoals je kunt zien. Want het heeft gewoon elke kleur die je echt moet hebben. Dus deze hou ik ook. Ook al is hij volgens mij niet meer te koop. Dit paletje gaat weg van Nyx Faith. Doe ik echt niks mee. Hier nog zo'n paletje van Morphe. Gaat ook weg. Oeh, dit paletje blijft van Naked. Oh, Wild West. Mooi paletje. Al mijn Naked paletten zijn eigenlijk allemaal gewoon top. Dus deze hou ik allemaal.
Huda Beauty gaat ook echt zelden iets van weg. Dit paletje is ook echt super vaak gebruikt. I love it. Morphe gaat ook weg. Wel heel mooi. Deze van Huda Beauty echter gaan wel weg. Want deze twee, ik hou van Huda Beauty. Maar al deze kleinere paletjes van haar zijn meestal niet zo goed. Niet zo goed als de grote paletten in ieder geval. Dus ze gaan weg. Dit paletje van Urban Decay Born to Run heb ik ook echt super vaak gebruikt. Ideale kleuren voor everyday, soft glam, full glam. I love it. Oeh, ook een heel mooi herfstpaletje van Juvia's Place. Deze heb ik ook best wel vaak gebruikt. Maar ik heb ook al dit herfstpaletje van Be Perfect. Dus deze kan eigenlijk ook gewoon nu weg. Deze van Morphe ook weer zo'n fast fashion paletje. Ik noem ze gewoon fast fashion paletjes. Die gaan allemaal weg. Oeh, ik vind dit echt wel echt heel mooi. Ik denk dat dit een van de weinige fast fashion paletten van Morphe is die ik hou. Dit paletje hou ik ook van Queen Tarsi. Deze heb ik al heel lang en is ook heel vaak gebruikt. Nog zo'n paletje van Naked die ik zeker hou. Naked Gold, I love it. Paletje van Milani. Deze ook fijn, want het is een full face paletje. En daar hou ik van. Dus blush, bronzer, highlight, oogschaduw. Heel erg handig altijd. Nog een paletje die ik niet ken. Ik vind hem wel heel mooi. Volgens mij is hij nog nooit gebruikt. Maar die gaat dus gewoon weg, obvious. Hier nog een paletje Soft Glam. Die is ook super vaak gebruikt. Oh my goodness. Ik heb hem ook al echt jaren. Deze gaat ook echt gewoon niet weg. Hier nog een fast fashion paletje. Gaat ook weg. Oeh, Anastasia. Deze hou ik ook. Dit is een heel uniek paletje. Dit soort kleuren heb ik niet veel in mijn collectie. Nog een fast fashion paletje die het ruim kan verlaten. Juvia's Place heeft wel echt de beste paletten. Ik vind het zo jammer dat het niet echt te halen is hier. Ik vind dit wel een heel uniek paletje, dus ik hou hem. Deze ook weer, oh, top, top, top. Ik heb echt al heel veel van dit soort kleuren, ook van Urban Decay. Dus deze gaat weg. Nimia paletje van Nikki. Deze hou ik. Deze heb ik nog niet eens zo heel lang. Girl Power paletje van Queen Tarsi. Amazing. Hou ik ook. Ook heel fijn voor op reis. Too Faced. Deze is volgens mij niet meer te koop. Maar ik hou hem wel. Want dit is een hele mooie roze kleuren. Heb ik ook niet zo heel veel. Hier een paletje van Too Faced. Die ik wel ga wegdoen. Want dit zijn kleuren die ik al best wel veel heb. Nog meer fast fashion. Kan weg. Sigma paletje. Heel basic. Heb ik al te veel. Kan ook weg. Make-up studio. Wat is dit dan? Deze herinner ik mij niet eens. Volgens mij heb ik die gehad in PR. Oh, het is gewoon zo'n highlight palet of zo. Ik weet niet, maar het kan weg. Van Il Makiage heb ik hier een paletje. Fun fact, ik had een heel PR pakket gehad van hun. Omdat ze dus kennelijk naar Nederland zouden komen. Maar volgens mij is dat nooit meer gebeurd. Heel raar. Maar dit paletje kan in ieder geval weg. Paletje van MAC. Ik heb niet heel veel van MAC. Maar ik vind het wel mooi. Maar ik weet nog dat ik dit paletje niet top vind. Dus hij gaat alsnog weg. Nudie Patootie van Laura Lee Cosmetics. Heel mooi paletje. Hou ik. Nogmaals, ik heb niet heel veel roze. Dus deze hou ik. Hier een losse van Il Makiage. Maar kan ook weg. En als laatste Morphe. Nog zo'n fast fashion paletje. Ik vind het wel heel mooi. Hele mooie roze. Veld en kleuren. Maar deze kan ook weg. Dus Soft Glam blijft. Queen Tarsi blijft. Een paletje van Morphe. Nudie Patootie. Too Faced. Anastasia. Urban Decay. Huda. Urban Decay. Urban Decay. Morphe, Be Perfect, Queen Tarsi, Nimia, eentje van Huda, Milani en nog eentje van Naked. En that's it. Zal ik ze gewoon zo neerleggen of zal ik ze wat mooi opruimen? Nou ja, nobody has time. Dan hier de La met de meer betaalbare paletten. Die zijn veel meer, omdat jullie weten, ik hou van betaalbare make-up. Dus die heb ik ook gewoon meer. Maar dus hier kan echt heel veel weg. We beginnen gelijk hier met Beauty Bay. Wat een groot paletje. Dit is echt huge. Ik denk dat ik weet niet eens of hij nog te halen is. Dus ik ga hem wel houden. Want ik vind hem wel heel mooi. En ook heel handig. Want er zijn heel veel kleuren. Dus heel handig voor looks. Nog een fast fashion paletje van Morphe. Echt, Morphe is overal. Deze kunnen allemaal weg. Nog zo één van Morphe. Oeh, hier eentje van W7. Dit is een dupe van een beetje dit paletje of zo. Dus ja, deze is wel heel mooi. Ik denk dat ik hem wel hou, want ik heb niet heel veel van dit soort paletten in de betaalbare categorie. Hier van Essence, kan weg, worden allemaal niet zo veel gebruikt. Kiko is niet meer te koop. Chiclam. Deze kunnen eigenlijk allemaal weg van Chiclam, omdat ze niet meer echt te halen zijn. Deze is van NYX, maar deze heb ik net nieuw ontvangen in hun nieuwe verpakking. Dus deze kan eigenlijk weg. Nog zo'n fast fashion paletje van Revolution.
nog zo'n paletje van Essence. Deze is wel echt heel mooi, maar ook niet meer te koop. Oeh, deze is mooi van Wet n Wild. Ik denk dat ik deze hou. Heel mooi roze. Kleine paletten zijn altijd ook handig voor de prijs. Catrice, oeh, dit is wel uniek. Zo met van die mintkleuren, deze hou ik. Van Roots Cosmetics heb ik hier dit paletje. Deze kan weg. Van NYX Cosmetics kan ook weg. Want die heb ik ook nieuw. Hier van W7 een dupe van Huda Beauty. Dus deze kan weg, want ik heb dus die al van Huda Beauty. Van H&M. Oeh, een donker paletje. Deze hou ik. Ik heb niet heel veel van dit soort smoky paletjes. Van Essence. Nooit gebruikt zoals je kunt zien. Dus die kan dan al automatisch weg. Waarom ligt hier de balm? De balm is niet betaalbaar, maar toch is hij hier. Dus deze gaat even in een andere la. Wel heel mooi, maar dit is niet echt een palet die ik zou gebruiken. Dus hij gaat weg. En nog een fast fashion paletje. Of ja, het is niet eens fast fashion. Het is gewoon faste make-up eigenlijk. Deze kunnen weg. Deze is van Beauty Bay ook. Maar lijkt heel veel op die andere van Beauty Bay. Dus deze kan weg. Hier van XX Revolution kan ook weg. Oeh, Naked. Wel een heel mooi paletje. Hij lijkt op die van Make-up bij Mario. Dus deze hou ik. Deze vind ik er wel mooi uitzien. Hier nog eentje van Kiko. Is waarschijnlijk ook niet meer te koop. Dus kan weg. Deze van LA Girl heb ik ook echt vaak gebruikt volgens mij. Dit is echt een heel fijn paletje. I love it. Deze hou ik. En ook echt super goedkoop. Een beetje naar hier verschuiven. Nog zo'n fast fashion paletje Game of Thrones. Ik wil hem wel houden, want ik heb niet veel blauw. Dus deze hou ik gewoon. Deze van NYX. Deze heb ik dus net nieuw. Dit is dus de dupe waar ik het net over had. Dat andere paletje, dus deze hou ik. Deze is van Catrice. Oeh, heel mooi. Een dupe van Huda, maar wordt niet gebruikt. Kan weg. Nog een fast fashion paletje Love Island Revolution. Kan ook weg. Dit paletje van Catrice is wel heel mooi. I love it. Deze hou ik. Nog een fast fashion paletje. Kan weg. Oeh, kijk hoe cute. Is het niet te schattig? Oh my goodness. Maar kan weg. Nabla paletje. Dit paletje heb ik al jaren. Deze is niet goedkoop. Dus die moet in de andere la. Maar deze is echt fantastisch. Dit was een van mijn allereerste cool toonachtige paletjes. En hij is amazing. Dus deze hou ik en gaat hier in de andere la. Hier een paletje van Sleek. Oeh, mooi. Maar is echt wel heel oud kan weg. Net als deze van BH Cosmetics kan weg. Revolution X Soap. Dit was een van mijn beste paletjes van jaren terug. Maar volgens mij heeft ze onderhand ook al andere paletjes met hun uitgebracht. Dus deze is wat oud. Dus deze gaat weg. Fast fashion paletje van Essence. Essence en Catrice staan ook echt bekend om de fast paletjes. Dus deze kan ook weg. Hier nog een duur paletje die hierin hoort. Maar ik denk af en toe vallen ze zo hier onderuit en dan vallen ze hierin. Dus vandaar. Deze gaat ook echt niet weg. Ik heb hem echt al 10 jaar of zo. Maar ik vind hem echt fantastisch. Dus gaat in een andere laag. Een heel groot paletje van Revolution in samenwerking met DC. Jullie weten, ik hou van Marvel, DC, superhelden, fantasy. Dus dit vond ik een heel leuk paletje. En hij is echt huge. Kijk even dit, wacht. Kijk even dit. Maar ik vind hem gewoon niet praktisch. En qua kleuren is hij ook niet uniek genoeg om hem te houden. Dus hij gaat toch weg. En that's it. Dus wat ik allemaal hou is deze van LA Girl, W7, Beauty Bay, NYX Cosmetics, Revolution, Naked, Catrice, Wet n Wild, H&M en Catrice. En that's it. Nou jongens, de doos is helemaal vol. I love it. Yay. Nou jongens, dit was echt een bevalling. Oh my gosh. Het is gelukt. Alles is opgeruimd. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video's. En als je nog meer opruimvideo's wilt zien, let me know. Dan zal ik ze ook wat vaker maken. Misschien ook met andere dingen zoals kleren, sieraden, whatever. Er is een I have a lot. Dus let me know in de reacties wat voor video's jullie allemaal nog meer willen zien. Nou, of vond je het leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik laat hier ook nog 2 video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei!